Goeiedag en welkom bij weer een nieuwe aflevering van de Podquatch. De podcast waar een vriend Tom, Bart en Nout zich metnemen in de zin, onzin en alles ertussenin. Voor nu heb ik genoeg gezeverd. Nu komt de echte Quatsch. Veel plezier. We gaan beginnen. Hallo jongens en welkom bij aflevering 11 van seizoen 2 Zo, dankjewel. van de Podquatch. Wat Hey. gaat het snel, hè? Wat ga je er snel? Mooi, welkom, dankjewel. Ja, ik film ook meteen welkom. Ik zit weer even Tom en Bart. Dank. Ik ben Nout. Ja, klopt. Hoi Nout. We zitten weer klaar voor. Hoi, luisteraars. Hoi. 4 april. En kiekers. Heb ik het leuks op 4 april? De 11e aflevering van het tweede seizoen van de Podquatch is online op 4 april. Ja. Zeker. Vooral Over. nu. Hoe heet het ook weer over? Nou, ik heb het voorbereid jongens. Ik heb hier een lekker plankje voor u op tafel staan. Ja, dat zag ik al, ja. En Met het, allemaal- de geur komt me tegemoet. Limburgse lekkernijen. Want? Want we gaan het hebben over Limburgse kost. Dus we gaan het hebben Oh, wat je wat lekker vindt. Hoe het hier voor wakker gemaakt kunt worden. Maar misschien ook wat je helemaal niet lekker vindt. Ja. Hoe het Oh, Limburgs landje. Wat doen we hier goed acteren, alsof we niet wisten hoe dat verging. hè? Precies. Ja, heel goed Niet te geacteerd. verwarren met de Limburgse kots. Dat was de vorige aflevering. Dat wordt de maandag van de vastelavond. Ja. In Beek. Over Ja. acteren gesproken. Want Nout zei, nou, wat is 4 april, wat is nog meer? Ja, we hebben natuurlijk 2 jongens die wat achter de knoppen zitten hier. We gaan ze niet bij naam noemen, want dat willen ze niet. Maar ze acteren dat ze het leuk vinden om te doen. Ja, we noemen ze ook wel heel liefkozend de technieken. Ja. En ene daarvan, dat heeft vanavond première. Première van. Gaat dat De- ook acteren? Nee. Ook daar zit er aan de knop, achter de knop en op de knop. Oh, De echte revue begint vanavond. Dat is de première van. De première Ja. van de echte... Dat is echt een dingetje, hè? Dat Nee. is een echt wat een is dingetje. dat? eigen Even dingetje. voor de lui die Ja, niet Ja, een echt Tom, van heb omstreek je komen. ooit de echte revue gezien? Ja. En een keer. En wat vond je Waarom ervan? vreugd zich dan nog steeds af wat het voor is? Nou, we zitten daar is niet het- alleen voor ons Dat is het drieën. namens de loester. Namens de luisteraar, ja. Ja, Want die komen niet alleen uit dag. Ja, het is een voorstelling. Nou, Het ja, is, ja, ik ik denk dat het de is zaal nu vol zit. Het is een musical in het plat. Wacht, ik kreeg even van de regie door. Het is uitverkocht Het is vanavond. uitverkocht. Nog maar een paar kaarten, je moet er heel snel bij zien doen. Een voorstelling, zo. Ja. Nee, het is een voorstelling altijd met een onderwerp wat ook gaat met echt te maken heeft. Ja. Dus daar komen altijd wel dingen van vroeger in terug. Of personages van vroeger komen in terug. Of En verhalen van vroeger. Ja, zeker. En er wordt dan een gans, ja eigenlijk een groot Toneelstuk, juist. opgevoerd. Volgens mij een uur of 2 jaar normaal. Nou, de laatste paar die doen wordt toch een lange zet. Ja, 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 gewoon ja, een het zijn knater, altijd wel man. lange Ik heb ze het gehoord. Jezus, Mina. De ik vorige vind het keer altijd hoorde heel je leuk het om 2 te uur zien. voor de eerste pauze. Heel leuk om te zien. Dus Ja, allemaal vrijwilligers, alles op vrijwillige basis. En die zitten iedere 2 jaar een geweldig stuk neer. Ja, zeker. heb ze niks te doen, dan Nee, hebben ze niks te doen. Je moest gewoon kaart Moest- kopen, punt, moest er. Maar ja, er is niet meer veel. Dus je moest Maar hoe dan? Hoe dan? Ja, www.welsnelderevue.nl. Google gewoon naar de of echte revue, zo moeilijk is Oh, het toch niet? ja, Jezus ja, Christus, man. Er zien ook boomers die luisteren. Ja, ook boomers Weet hebben wel. internet. Kom. Die Jezus. zien dat over 3 weken op Facebook dit. Te laat. Nee, want even ja, volgens mij dan is het 3 laatste weken weekend. toch? laatste Oh, is weekend. dat zo? Dat is een paar weekenden ja, Oké. achterin. En de echte revue zoek onderdaak. Oh, gaan we dat oproep ook wel doen? Bij deze. En nog een shout-out, voordat we dadelijk helemaal onze onger gaan dompelen in het eten en drinken van Limburgse boyen. Ja. Nog een show-out. We hebben vertel. nog een keer die groene plofkappen voor de naast. Oh ja, we zitten nog alweer Nog weer. bij TV11. Dat is Dus dus zichzelf. zichzelf. Ja, zeker. Ja. Ja. En Ja. we zijn hun ook dit keer, nogmaals, zeer erkentelijk voor de warme ontvangst. En dat we hier zo fijn onze aflevering mogen opnemen. Ja, nu kunnen ze op YouTube zien hè, dat we in een andere setting zitten. Ja. Maar ja, toch nogmaals dank, ook voor die lui die alleen maar loesteren. Voor TV11. Zeker. Ja. Nou, kom. Nou, we gaan beginnen. Wat vreten. Oh, lekker Nee, eten. we Ah. gaan nog niet vreten. Ah, nou. Oh, het is toch al 4 van Het ochtends. stuit hier een half uur voor onze naast te brennen, hè?
Nee, ik ga nog een beetje echt de ogen goed steken. Want we gaan naar de luistervraag. De luistervraag. Wat verdomme nog een touw. En ik had wat een leuke. Je moest zich wel even om gniffelen toen ik hem zoog. Gaat je het eten? Want hij gaat niet over eten. Maar hij gaat over ons dialect. Ja. We weten, Bart en ik hebben een net geen ander dialect dan Tom. Goh, Is misschien immers al een beetje opgevallen. Maar daar gaat de vraag wel een beetje over. dan is het tegen je opgevallen. Ja, Dit vraag alleen gesteld. dat. Alleen degene. De vraag is, heb je elkaars dialect wel eens nagedaan? 100%. Ja. Ja. En zo ja, wij is daar de beste in. En misschien daar ook, ik voeg er even aan toe, kent je elkaars Pak je de accent gehaktbal. eens nadoen? Gewoon met één zin of Nu? één woord, moogst je even een dialect of accent van of van mij, maar ja, dat is wel makkelijk. Of van mij, maar ja, dat is wel makkelijk. Maar van Tom, Of in mijn zangers. Of iemand anders die aan de tafel zit. Ehm. Of vanuit, maar dat is makkelijk. Maar van mij, Log ik erop dat je niet de bank. God me ja, man. klinkt goed. Dank je. En hoe Tom? God me ja, doe ook kut. wie zit er niet god bij ja in? Ja, dat is gewoon zo Maastricht. typisch God, Maastricht. ja, Ah ja, dat is dan gewoon- God me ja, doe ook kut. Daar begint ze iedere zin met een Maastricht, ja. Dat is Maastrichts eigen. Maar zei Tom ook daadwerkelijk zo'n zin? Is wel eens gekomen. Hij is van Maastricht, dus dat kunt wel zo. Ja. Ik zal zo tussen de aflevering door af en toe eens een keer een zin in Maastrichts proberen. Zo zongen dat in Ja, in maar de niet gaten. letterlijke herhaling van wat ik juist heb gezegd. Of Nee, andersom, maar wat gewoon dat en wordt, dan en eigenlijk de zin wat ik dan wil voordragen Ja. in deze aflevering zal ik dan in het Maastrichts Maastricht. proberen. En niet in het echt. Nou, Dat geeft Tom, je toch niet lekker. Ik heb het nog ga nooit je gedaan. gang. Ik heb het echt nog nooit Tom, echt ga gedaan. je Dan is er gang. de 21 stukjes kies. Ja, 22 stukjes. 22 stukjes Wie zegt u kies. dat ook? Wie het Gerard ook Nee, niet maar zegt. dit is toch Jawel. een van een gas uit Berlijn met een veldtijd te wozen. Ja, zo praat je. Jawel. Wacht even. Heel even stil. Wat? Nog een keer. 22 stukjes kies. En die liggen niet op het plankje. Dat Heb staat je nog wel al 1 en tegen. 2 gebeld? Want volgens mij kreeg Tom een TIA. Ja, maar zie je veel dat Ja, maar dat is lullig, ja. Ja, Ja, bedankt. Ik wil afsluiten met nou, fijne dag dan nog. poetspul. Ja, dat is ook wel de classic. Dat is de klasse. Ja. Dat poetspul. Goed spul. Ja. Ja, mooi jongens. Nee, maar verder doen we elkaars dialecten niet nog. Nooit, nou. Nee. Weet je wat wel is? Dat merk ik wel eens als ik even zo'n reel of iets moet online zetten. Dat ik dan mezelf terugkeer en dat ik dan bij sommige woord huur ik wel dat het niet meer helemaal Maastrichts is. Of dat het iets meer naar het minder Limburgs is. Ja. Of dat ik gewoon in het moment denk van, ja, welke kant moet ik nu op? Gewoon helemaal Maastrichts of niet? En dat ik dan Nederlands dan. Dat het gewoon zo, Dat is sowieso fout. Ja, dat is fout. ja, Ja, het ja. gebeurt wel. Ja, ja nee, dat snap ik. Maar, Iedereen maakt fouten. tuurlijk. Ja. En Ja, komt ik die- kreeg ook genoeg draaien om de oren, met name van mama. Zeg eens een keer, ik het Nederlands Ja, tussendoor. maar ja, dat gevloekt. zien altijd de kritiek. Maar doe was ook zo'n Uiteraard. iemand sterk corrigeert, hoor. Dat klopt. En dat Dat vind heb ik ze alleen van maar de goed. mam. Ja, van mama, ja. Nee, dat Ja, is klopt. goed. Dat klopt. Gewoon Ja, in dat is- Limburgse taal Er even worden laatst ook corrigeren. eens bij ons in de groep die vroeg dat zelf van Ja, corrigeer corrigeer mij. mij. Want ja, Bart tikken en geven. En daarna ook op de taal. blauw ook zo aan het einde van de ogen. Oh ja. Corrigeer mij. Spank me als ik... Dat is hashtag MeToo. nou ja, er moest wel Ze duidelijk volgt zijn. er hè, wel wat ze Ja. Maar wel met consent. er moest duidelijk Of zijn en consent. Consent. er moest duidelijk zijn wat ze bedoelt met corrigeren natuurlijk. Ja, dat klopt. Er zijn geen slechte ontvangers, alleen slechte zenders. Dus echt niet goed te begrepen, hebben ze het niet duidelijk genoeg gezegd. En zo Maar slechte ontstonden ontvangers misstanden. hebben ze ogen. Huh? Ja, laat maar. Oké. Nou, Ik wat heb gewoon. geen lekkers met genomen voor rug. Echt hoor? Ah, Ik zie dat er nog gewoon, niet staan. man. Oh, Ik Oh, heb man. een plankje vol. Oh, trouwens, nee, ik wil nog één ding nog even zeggen voor dat accentje. Hè. Oh, Nou, rustig aan nu. Nee, want Ja. als ze ergens veel komt, dan past zich daar vanzelf een beetje op aan.
Ja, dat ding zijn binair, dat geeft vanzelf. Dat werd Robie is helemaal niet raar, is ook helemaal niet erg. Dus als ik van mijn werk in de omgeving van Nijmegen zit, dan kan ik ook niet met een super Limburgs accent Nederlands. Daar past zich vanzelf een beetje op aan. Ja, dat klopt. Maar dan gaan we toch nog hier even terug naar de vastelavond, wat toch een tijdje terug. Jezus, man. Het maar is toen bijna zijn we vastelavond toen vorig zijn jaar we alweer. om de hoek van het OLV dat die hamburgers gaan halen. Bij het Kluisje. Geen sponsor mag wel. Ja. Kluisje, bellus. Ja. Ja. En toen word ik daar vrijdag al in Maastricht geweest en daar word ik al een paar dagen besmet door dich. En dan ben ik in Maastricht en dat word dan met wat is de bijnaam van de jongen ook alweer? Wally. Wally. Ja. Daar had je wat hamburger van. En toen zijn we dat toch gaan bestellen. En toen betrapte ik mezelf erop dat het zo in het half Maastrichts ook een bestellen wordt. Kreeg Wie ze een heeft halve ze dat hamburger. Wie heeft Ja, dat weet ik niet meer zo goed. Maar dat wordt... Als zij de god me eigen mijn hamburger. Ja, maar de woord gaat op. Op de hamburger. Volgens mij gewoon... Nee, de woord souvlais. Souvlais. Ja. Souvlais. Souvlais worden over. Souvlais op. Had ze nog een beetje souvlais? Nee, Zaten dat is gloed. op. Dat is op. Kluisje, toch? Ah, god me ja, dat is op. Doe me dan maar een hamburger. Zo hoor ik zo een beetje een zo'n- hamburger. ja, zo'n Ik had wel gedronken dus. Ik had gedronken, Ja, ja. maar ik dacht er niet bij na. En het wordt niet bedoeld om leuk te doen. Maar dat vind ik wel leuk. Als ze dat gewoon Dat sloopt er gewoon ja, in. in die Ja. zatigheid toch een beetje Maastrichts begint te kallen. Dat is altijd goed. Dat is goed. Ja. Kent ze dat Maastricht neer de 2 bulken shoes besteld? Dolby. Hebben we dat tijdens nooit First hand. Volgens besproken? mij niet. Nee? Ik En weet een- het niet. en een Hier, bestel- vertel nog maar we een keer. kraksen in de herhaling. Die gaan Hoppakee. het toch allemaal niet meer terugloesteren. Ja, nee, Wat toen- zal dat ze dit nog was weten? in de tijd dat de Stoba nog bestond. De in- Stoba nog booming Ja, en wordt. hier verschillen In we echt. van mening, want volgens mij wordt het bij Moustache. maar Nee, zeker Nee, niet. ja, dat maar hoort in café. zeker in Café Stoba. In het café van de Stoba. Twettergang, dan maar gewoon. Ja, toen, ik weet Dat niet... was net bij. ja, Nou, maar, ik weet... Ik dacht dat we was met z'n niet waar. tweeën horen. Ik kan me toch ook niet meer herinneren, maar dat betekent niet dat ze er niet bij was. Zo We zingen aan komen de die andere kant van de markt. bar. Heel wat aan het werk. Volgens Maar, mij hoort dat wel bij. enfin, Ja, mij niet. ik ben toen naar de bar gegaan in een druk, luidruchtig café. En ik wou 2 bulken shoes bestellen. En door mijn accent, 2 bulken shoes. Mag ik 2 bulken shoes? Ja, mocht ik 2 bulken shoes. Maar- Had die vrouw die aan het werken was daar, die had daar 2 Passoa jus van gemaakt. Dat toch verkeerd verstanden. Ja. En toen dacht ik, ja, weet ze, ik ga nog niet lastig doen. Dan heb ik gewoon die 2 Passoa jus afgerekend en dan kwam ik bij Bart terug en je hebt ze een Passoa jus, jong. Het wordt lente. Het was lente. Ja. Daar hebben we het al over gehad. Oh ja, Oh ja. klopt. Maar ik heb een plankje gemaakt. Een plankje. Ja, daar begint direct Maastrichts een plankje van gemaakt. Lekker. Wat zit er allemaal Ik op? heb bijpassend aan het thema een plankje gemaakt met allemaal Limburgse dingetjes. Ja, ja. Ik heb voor u een Limburgs gehaktbalkje. En chiefjes. In chiefjes. Zo'n balkje. Even goeie. Ik heb Limburgs roggebrood. Ja. Met 2 dingen erop. Mortadella uit Limburg. Limburgse mortadella. Nee, dat is Lokale honing. huidvlees. Welke is Huidvlees. dat? Nee. Oké. Oftewel zure zult. Popkaas. Oftewel hoofdkaas. Ja. Voor de lui die het niet kennen. Ik eet het altijd met de vastelovend. Nee, ik niet. Ik ben niet zo'n vleeseter. Dus ik ken het niet. Dan Nee? is het Nee, plankje je hebt ideaal voor die. Je hebt het Ja. nog de zondag van de vastelovend van mij gehad, Bart. Ja. Toen heb je in dat wiel van dat tractor gezeten. En heb ik tegen Bij En wezen een dat ze in een half. wiel. Nee, zodat je in het wiel. ja, een half sneetje. Ja, Heb je dat toen nog gehad? dat heb je Ja, gehad toen van worden mij. mijn smaakpapillen wel enigszins verdoofd door al die blikken. Ja, dat bier, is iets maar- wat ik... Oké. Gerrit, wil niet weten wat erin zit, maar ik vind het... Lekker. Wordt dat niet gebracht door die man? Ja. ja, Ja. Ja, toch nog een Ja, herinnering. zo toe, man. ja, hey. Ja, oké. Ja, nou, ja, nood. En de laatste, Ja. dat is hetzelfde Limburgse roggebrood, Mhm, maar dan met Limburgse hampunt mhm. met Oh, ik dacht dat de Limburgse zin klaar mosterd. was. Met Limburgse handpunt. Met Limburgse mosterd. Ja.
Oké. Dus als je tussendoor gaat lekkers wil. Oh, door zo tussendoor dat gewoon niet proeven. Dat, ja, dat, prima, ja, nee. een beetje tussendoor. Kan niet. Maar er moet ook gaan drinken bij. Oh ja. Afblieven. Wacht even, Bart. Dan Bart kan je wou wel wel even even- doen en dan Ja. kent je lekker proeven. Nou, dat smaakt me Ehm, best lovend. Toen ik dit biertje zoog, want Bart en ik gewoon zondigen. Oh, ja, We gaan een beetje zondigen, dus we gaan een kletsje gaan drinken. voor de kunsten doen we dit, hè? Voor de kunsten. Ja. Maar toen ik dit zag, moest ik direct aan deze aflevering denken. Wat is nu echte Limburgse kost? Ik vind het altijd een ding hoe Limburg trots op mag zijn. En dat is ons witte goud, wat in deze periode er weer lekker Zeer is. zeker. Ja. Het is aspergebeer. Aspergebeer? Maar of het Huh? nu lekker is, daar Ja. ben ik benieuwd naar. Oh, nu heb je het zelf wel niet Ik gehad. heb het nog niet gedronken, maar ik denk, ik ga het de jongens eens voorzetten. Bart, mogen we gaan dich vragen om hem te openen. Zeker. Ja. Daarom Plechtig een beetje moment. een grote keuze aan lekkere hapjes en een lekker drankje. Kijk goed, dat schoemt. Glaas. Weet je wat ik me meteen afvraag? Of hij het in de pis ook van gaat stinken. Dat laten we in de volgende aflevering maar even weten. Dat laten we even in een reactie weten. In de reactie. Even rond gewoon. Als de aflevering online komt. Zoveel kunnen we zoemen even- staat er bij het op en de uitkomt, zo weinig zit er in ieder geval in het glaas. Tom, Dat als is het ook één ding bezig wat is, zeker hè. is. Maar goed. Bart, drink eens alsjeblieft. Oh ja, oké, dan gaan we direct door. Oh, er zit wel gaat asperge nog op de Gewoon bodem. even de smaakpapillen Ja, neutraliseren. dan moeten we het niet gaan shudden. Nee, was het gewoon zo... Oh, hey, sorry. zo, all day. Gewoon proeven, hè? Ja, proef Zeggen maar. dat ze de Poolse werkheen kan proeven. Op de achterkant Er van zit de nog het tong. hepatitis op. Het ruikt niet naar asperge. Dat ruikt wel naar beer. Nou, smaak ook gewoon een witbeer. Ruik wel een pis. Ik vind hem... Alleraardigst. ik hou hem erger verwacht. Dat ik denk van, oh, asperge. Die Maar dat dacht, is nu het heb ik ze. Nee, ja, ik wil het echt wel eens proberen. Het wit goud. Wit genaamd. goud. Maar jongens, hoe kan ik u verwakker maken? Als Limburger en als... Wat Ja, moet ik zich voorzetten als Limburgse kost? Oh, oké, dus ik mocht nog geen... Wat ga je ervoor eten? Geen risotto met asperge of zo. Nee, dat is... lenterisotto. Soevlees. Soevlees? Ja, 100%. Altijd. Ja, als het even echt eten hebt, hè. Dus geen fly. Ja, maar we hebben het over Limburgse Nee, maar kost. zelfs dan. Het soevlees. Dus zoervlees boven fly. Ja, 100%. Met een frietje en een beetje mayonaise. Oh, lekker. Ja, Dat is wel goed. ja. Lekker zout op de frit. Wel, Vlaamse fritten. Dikke friet. Dikke die wat nog friet. een beetje korrelig zijn. En de Ja. binnenkant krokant en de buitenkant. Frieten van oma. Is goed. Zo, werd zo zelf gemaakt. Ik hoor even de binnenkant. Daar word ik niet naartoe, maar Ja. kun je er wel van maken. Ja. Tom, hoe kunnen ze dik van wakker maken? Krokant. Krokant. En een kip krokant. Kunnen ze dicht dan voor wakker maken? Typisch Limburgs. Ja. Typisch Limburgs. Typisch Het- Limburgs. ja. Ik heb krokant uit de En een airfryer. Mac, En een kip krokant is wel het bruutje van de bufkes. Geef ze dat nu al, hè? We zijn Nee. toch godverdomme nog Nee, bij wacht even. Dan kan ik wel... Kijk, de zuurvlees is de OG, vooral op de manier hoe Bart hem beschrijft, met de friet en de mayonaise erbij. Maar dan ga ik dan toch de andere kant, dan zeg ik de vlaai. En dan de Maar rieste welke? vlaai Rieste? met slagroom. En chocolade. Ja. Mm. Van Hermans. Absoluut. zak staat. Oh, absoluut. Ja. Geen sponsor. Doe best wel helemaal ingeburgerd in Maastricht, ja? Ja, maar als je het daar even hebt, Ja, dat is wel, Zou dat je is tegen wel een leuk goed, ja. feitje vertellen over Hermans? Vertel. dan op wonen de zakstand? helft van de Sloveense imkers die werken bij Hermans. Nee, dus, koningin Juliana, dat is lang geleden. Die haar neef voor gouverneur van Limburg in dat tijd. En ze bezocht hem 2 keer per jaar.
En Juliane ging niet terug naar het paleis zonder dat ze bij Hermans Vlaai ging halen voor Toes. Dus die reed daar met de Rolls Royce. En de chauffeur ging een paar doe als een Vlaai inlaaien en dan pas reden ze op het Loof, Soesdijk of weet ik veel hoe die lui wonen. Ergens. Ergens in het land. Ja, Ja. die leidde zich de Rolls Royce vol met Vlaai en dan ging daarna pas terug. Zou Ja, dat dan ook de terecht. koningin vlaai? Ja, legend. Geen idee. Maar Zien die, ja, dat moet ik waarschijnlijk zelf weten, maar zien die ook hofleverancier? poeh. Geen idee. Ja, dat zal wel. Juliane is al lang geleden, hè? Ja, En dat is wel lang geleden. Ja. Of alhoewel, ja, Juliane. Nee, dat wordt er jaren 60. Dat wordt veel Beatrix. ja, klopt. Bij jou is Hermans. Ja, oud. Geen Ja, er idee. moest maar- minimaal 100 jaar zijn om hofleverancier Ja, te kunnen serieus? zijn, hè? Oh, dat wist ik niet. Ja, een bedrijf met 100 jaar Oké. bestaan. En dan zal het misschien net of net niet zijn. Wel letterlijk hofleverancier. Ja, letterlijk, ja. Ja. Ik vraag me dan af of Juliana dat heeft overgegeven aan Beatrix en Willy en Nou, Amalia. dat wordt al een neef, hè, dus dan scheet hij natuurlijk steeds wie Roedeen. Dus dat vraag ik me af. Ja, maar ze ziet gewoon lekker fly. Dat is puts. Nee. No! Nou ja, dat even een side note. Maar je Dacht hebt dat- allebei, dus als je kan kiezen, of als je niet hoeft te kiezen, is het fly en zuurvlees. 100% hoef ik niet over na te denken. Zoervlees. Gewoon ik toch geen anders zeggen. Ja? Ja, gelukkig, want anders wordt het ook zo in. Ja, zuurvlees, Ja. ja, dat is ook echt super lekker. Maar hoe ze mij ook wakker voor kunt maken is... Schroep. Frietje. Nee, schroep met nog wat erbij. Laat hem nu eerst even zeggen. Sorry, ik wil rooien. Nee, Ja. bloedwoes met schroep. Oh, Dat is vies. dat is lekker. Bloedwoes. Echt, ja? Ja, echt, daar kunnen ze me voor wakker maken. Oh, no, dat is echt zo'n Bourgogne, echt zo'n Limburger. Hè? Ik vind dat heel apart. We kregen dat altijd op het werk bij het nieuwjaarsontbijt. Ja, Met appeltje erbij en zo. ja, appeltje, schroep. Ja, nee? Geen debiel appeltje, gewoon appeltje. Ja, en dan Ja, is het wel smaakt oké, maar eigenlijk eet je daarna nooit meer. Wij boer dat van ons, of hoe dat immers van ons, de balkenbrie nog nooit had gehad. Nee, maar ik vind dat niet zo lekker. Ah, dat wordt. Ja. Ja, dat wil wel even dat niet gehad hebben, maar niet van ons 3. Maar dat film ik ook alleszins met Dit is schroep. lekker. Sorry. Dankjewel. Of ja, Maar toen dacht ze, hé, dat is toch wel lekker. Of, nou ja, het was in een situatie dat voor een boeien moesten leggen. Toen zei iemand, nou, als echt een goede boeien was, is, Ja, dat is is een wel broodje balkenbrie. met balkenbrie en schroep, dat is goeie. En toen dacht ik, ja, dan ga ik het goed proberen. En toen dacht ik, ja, dat vult wel alleszins met. Ja, ik wel vind het ook prima. echt Ik fucking heb lekker. niet dat ik het nu wekelijks eet. Nee, oké. Maar zo'n dingen, dat moest ze ook niet werkelijks eten, want dan gaat het dich tegenstaan. Eén keer per jaar. Maar 4 keer per jaar. 4 keer per jaar. Misschien 5. Wildcard. Ja, maar wieso? Wat is er zo... Ja, ik weet niet. Het is in een dat is ook bepaalde bloed smaak. of niet? Dat is ook bloed, ja. Ja, bah, viesek. Een vampier. Ja. Ja, ik Maar vind wat het is er gewoon zo lekker. lekker aan dan? Ja, ik weet niet. Het is een bepaalde smaak wat het heeft, wat dan heel typisch is. Easer. Ja, dat ken. Maar ik vind dat een typische smaak wat heel erg lekker is. Vooral met getzoets erbij, wie schroep en een appeltje. Een beetje tegenhanger ervan. Dat is echt een perfecte combinatie. En een goede boy. Lekker. Ik wil het niet proberen. Nee, dat heb ik dus niet, maar ik word echt in twijfelen. Van, zou Nou ja, ik ik ga dat dat met dan naar wel mij een keer willen proeven nu eigenlijk. Ja, maar dan moet ik hier met een pan staan met appeltjes en schroep. Oh, en... dat moest ze warm maken Ja, natuurlijk. dat moest ze is bakken. kut. Ja, dat is jammer. Kom wel een keer langs. Nee, het gaat voor seizoen 3. Live and cooking. Ja, dat ja. Dat er zo'n tv-kok op de Ja, achtergrond ja, staat. ja. De Ja, kokkerellen. dat Dat doe ik wel. Nee, dan maak je er een blooi en dan zit er zo'n Rudolf rode van bril. Wat voor wel gewoon zijn microfoontje veel. Dat er toch kan met praten. Dat ik toch... Nee, je moet zo erboven met zo'n stek. Zo. Ja. Met zijn plumeau erop. Dat is een plumeau, ja. Ja. Maar juist dan omgekeerd. Wat denkst u van Limburgers, dat had je er nooit mogen maken, want wie komt er op dit
kostje. Ja, dat heb ik eigenlijk met niks. Wat is dat? Niks, dat is een Niet tijger. lekker. Dat is leeg. En als ze er een half van pakt, dan preus ze niks. Dat is lekker in combinatie met gebakken log. Nee, ja, ik vind niks echt vies. Dus En daarom eet ze het niet. en daarom eigenlijk niks. Niet. Makes Maar sense. hoeveel nikken kent u dan? Nou, als de telefoon even erbij pakken. Dat is niet niks. Dat is nee. Nee, ik heb dat niet met een bepaald gerecht dat ik denk van, zeker niet met Limburgse etenswaar, zal ik maar zeggen. Van dat hij is niet over maken, of dat hij is niet over verzinnen, of wat dan ook. Er is niks bij dat ik echt vies vind. Ik zei nu met niks zeggen. Maar nee, niks. Ja, oké. Ik vind niks vies. Ja, dus godverdomme. Ja, nee, nu gaat het helemaal mis. Ja, ik kan het nog niet zeggen van de bloedoors met kruidje. Mogen ze van mij best zeggen. Ja, maar ik weet het niet, want ik heb het nog nooit gehad. Je bent toch niks? Boe is niks. In de beurs. Ah ja. Nee, Tom, wilst u echt dat ze denkt van... Nou, Ik ga niet zo extreem mystiek het schetsen, maar ik heb dat met dat huidfles, denk ik, ja. Welke is dat, hè? ja. Oh, wacht maar. Ja, dan mag ze pakken. Ik weet niet wat dat is. Ja, dat trekt me gewoon niet zo. Kijken wat Bart ervan vindt. Hij vindt het niks. Zit er allemaal in? Ja, dat wil ze ook niet weten. Ja, heb ik wel weten. Jawel, dat is... Nou, vraag het. Zal ik eens ja, opzoeken? dat is kop en staart en oor van het varken. Ja, Alsjeblieft. Ja, ik hoor, ja. Dan heb ze er al 2 bammetjes van op. Ach, Bart, Nee, stel jong. je aan. Ik ben net zo'n beetje. Ik zal de definitie eens Ja. op gaan zoeken. Hij gaat er definitief opzoeken. Nee, ja, Suzanne met een dat is Expeditie Robinson eten dus. Ja, Geen idee, hebben ze dat? dat daar, de Limburgse variant? Met Ja, daar hebben ze geen zoveel vlees in ieder geval. Nou ja, ze een peert vinden. Ja, dan hebben ze het Dat is al. een peert. We zitten daar op een of andere hoekele koekoe-eiland. De kop, de staart en de oren Ja. van een varken. Zie je ze? Met de gelatine. Oh, Oh, dat proef ik. Hoe ziet dat er zit nu? ook in al die Soms ook snoepjes. met stukjes augurk, paprika, kruiden. Ja, Maar maar dat dat is is gezond een, te maken, vies. Dat is in de Limburgse niet. Oh. Dat is Limburgs niet. Nee. Kop, staart en snoet. Wow. Why, ja. gewoon. Nou, maar dat vraag ik me dan af. Dat is Limburgs, maar dan is er ooit eens een keer aan geweest dag. Ik ken er van nog wel met. Ja, tuurlijk. Ja, maar Zou dat ik is, alles wel, opmaken? dat is wel echt Schaarste. wie sommige gerechten zijn gemaakt. Hè. Schaarste, Ja, zeker. Het Eh, schaarste. dat is ermbus. Dus doe maar alles gebroeken wat ze kent Zeker. gebroeken. Zelfs het bloed tot aan de Ja, botten toe. tuurlijk. Die Stuk weer het weg te gebroken. gooien. Maak er maar wat van. Verret het maar op. Hij is niet zo luxe wie als vroeger, Tom. Misschien weet ze dat niet. Nee, lekker zo. 300 jaar geleden worden geen supermarkten. Maar Voor wel niks. Hermans. Maar wat? Hofleverancier. Hofleverancier. Ja, Ja, dat was ja. vroeger niet. En sinds de kerk het ving, ze moesten er ook maar het beste van maken. En zo ontstonden die Dan gerechten. kibben ze met dit. Ja, kom ze met dit. En dan weer zitten dan nu Ja, ik wil er toch even onderdompelen Ik voel me enorm Oei. gedompeld. in het lekkere Ja, ik vind het hartstikke van lekker. Limburg. Hé, maar nou, wie zou ik daar geen Limburgs kiesje bij? Ik dacht aan een rommedoeken, maar daar heb ik niet kunnen vinden. Ja, potverdomme. Ik had op zijn minst 22 Heb ze maar niet stukjes kaas geroken. voor. Als je Ja, op de geur oh. afgaat, dan vindt ze hem meestal wel. Zat het zo op je Münster? Ja, de ruik ze Ja, rommedoeken, dat is echt gewoon... Dat is ook lekker met schroep. Zo Ja. wie John Frit Tana toch zegt. schroep met rom. Ja, Maar, maar dat is dat meer richting Maastricht, die kantje, Ja. rommedoeken? Ja. Ja. En de schroep toch ook de gemene deel dadelijk. Ja. Ja, Dat zit overal Omdat- bij. om allemaal... Flikker daar, dat er maar eh, bij. De lobby van de kniesjes was dat. Flikker. Overal schroep bij. Weet ze nog, de gast, even compleet uitstapje, maar ik vond het echt briljant. Ik wil Ja. het in de aflevering benoemen. Wie weer op het ambtenarenbal horen in Maastricht. Dat Dat jong is wat alweer- naar ons herkomt. Ja, denk ik. Daar sprak ons aan van, hey, zeker van de podcast. Ja. En toen zag er van,
Ik heb de reel van de Lilliputter heb ik on repeat. Ja. Wat Dat was in de karkol was dat. Ja. Het ging over de Canisius. Klopt, ja. Daar ging de reel eigenlijk klopt. om de log Ja. wat te hungen shinnen. Ja, Dat vond ik echt precies. geniaal. Dan komen ze, ik heb hem eigenlijk op repeat ik heb altijd. die op repeat staan. Dacht Nooit ze iemand... toen niet, wat is dit nu weer? Nou, Waarschijnlijk wel. dachten we wel, ja. Ja. Ja, dat ben ik alweer vergeten. Die wil eens even naar de... wat Ik is wil dit heel nou even naar de, wat is Oh, dit nu weer? ja, dan moet je mijn stuk vlees weer? neerleggen. Kom maar, ik eet er wel op. Oké. En de nou. gehaktbal ook. Ik kan er zo aan hebben. Ja, ik heb even niet hier, geen enkel probleem. Dat is ook Limburgs vlees. Oh ja, hey, 100%. Bloedworst. 100%. Oh. Heeft iemand schroep bij? Nee, maar wat is Dat dit ruikt nu nog weer? Rommedoe. Ik heb Sorry. nog wel een, wat is dit nu weer? Ik heb nog wel een, wat is dit nu weer? De Ik ben 22 een week of wat geleden ben ik bij een concert geweest. Wat is er? Een week of wat? Ja, weet ik veel wie net dat. Ik weet het niet meer hoe te Maar kop. zeg daar een week of 3 of 4. Ja, ik ben een week of 3 of 4 geleden, misschien 5, ben ik naar een concert geweest. En dat was Michael Kiwanuka. Fantastische artiest. Als je hem niet kent, zoek hem alsjeblieft op. Maar goed, Boenter. hè? Boenter dan. Londen. Ja. Ja, wonen maar 7 Dat is miljoen een investering om mensen. hem op te zoeken dan. Op Spotify. Zoals Ah, oké, ja. En hoeveel klinkers zitten in de achternaam? Poh. 4. Bart telt, ja. 4. En dan wordt hij jong op een gegeven moment een heel klein, mooi nummer aan het spelen op akoestische gitaar en een viool erbij of een cello of weet ik veel wat. Een striekkiezer in ieder geval. Wat is dat? Stoomstrik En- Wat is er nu weer? Ja, Ik heb die vooral nog nooit eens een keer afmaken. Het verschil tussen een viool en een cello, dat is gewoon... Ja, dat weet ik Zo. ook wel. En de viool zit zo en de cello zit zo en de toonhoogte zijn totaal anders. Dat weet ik ook wel. Maar ik kan het me niet meer herinneren waar dat woord. Oké. Want, Mine, wat is dit nu weer? Dan noemt dat een beetje over namelijk. Ik zal stil zijn. Nou, dus dat jong, daar wordt dat liedje in het spelen en allemaal prachtig. En het publiek wordt ook moe stil. Het worden de AFA's, het zijn 5000 man. Die krijgen echt niet zo allemaal stil, maar die worden ook allemaal moe stil. En ik word zelf ook helemaal in trance. Nou, en mijn metgezel hoog met taal woord. Ik wil me eigenlijk aan het einde van het nummer wil ik me omdraaien en ik wil tegen haar zeggen, van, wow, ik word helemaal in trance, zo een beetje dat nummer, dat moment even delen. En ik wil het nog niet zeggen. Het nummer na de afgelopen 2 lui neven mij. Bof! Valt zo Dood. op de grond. Ah. Op de grond. Ik denk, ja, kut, wat is dit nu weer? Hè? Nou, iedereen er bovenop. 5000 maanden. Hey, stappen! Menselijke vlees ook. Michael achterbij. Michael de gitaar neer. Maar goed, die vrouw gaat neer. Er wordt toch een cello? Die vrouw gaat neer. Maar die stuit op een gegeven moment, zit hij wel een beetje op zichzelf, stuit ze weer op. En de jongen die gaat weer Gelukkig, verder ja. bevolgen. Ze loopt naar de bar, dat wordt 2-3 meter verderop. En die gaat drinken halen. En ik kijk nog eens een keer zo. En binnen 10 aan tellen, bof, vloog hij daar weer. Nou, iedereen er bovenop. Nee, dan Weer. 5000. Maar met de telefoontjes erbij. Dus met dat leeg zo hadden een China of ze gaat, ja, kosten, dat zou fatsoenlijk kosten helpen, zal ik maar zeggen. En met dat jullie dat allemaal een doon worden, zingt hij jong een zinke. Shine a light on me. Maar, ik hou hetzelfde in eerste instantie in de gaten. En ik gewoon denk, ja, we moeten die de zaal uitkrijgen en zo. Maar dan zet diegene nog met touw zet. Hoor je dat? Shine a light on me. Toen zat er iedereen nog helemaal een ram en roer. Toen dacht ik, wel, 4000 wat is maanden met dit? een knap. Ah. Ja, wat is dit nu weer? Ja, dat is wel een goeie. Gezondheid. Zo, huppakee. Daar Ander hoef ik Limburgse aan gehaktbal. aan te komen. Denk, wat Ja, doen we nu? nee. Ja. Oh. See you at 8. Nou, later lepel de zaal doen en dan zou het nog een andere vrouwke ook helemaal puffen en kreunen in een rolstoel met een EHBO erbij. Dus ik weet niet Dat ging niet Wat goed. er daar in de log ging. ja, wat in de log ging. Ja. Ja. De hing gaat in de log. Ja, zeker. Love. We hebben net al een klein beetje aangehaald. Maar Buffkus. ja, Ja. Buffkus. Ah, Oh, als we het over Limburgse kost hebben, dan Ja. hebben ze het toch over Buffkus. 100%.
Ik ken een jongen uit Amsterdam, die komt gewoon naar Limburg om bufkes. Nee. Dat vind ik er zo'n ding. Is dat wel van hier of is dat ook Dat kent u ook. Amsterdammert? Nee, dat is... Is het Kees? het is Kees. Geen namen! Maar Kees is niet zijn naam. Oké. Dit is de echte naam. Kees komt speciaal uit Amsterdam, of als hij naar Limburg komt, dan moet hij bij bufkes zingen. Moet hij naar geweest. Bufkes zingen? Ja. Ja, nice. Ik vind dat wel echt, bufkes is wel ook soms een ding. Ja, zeker. Zeker. Ja. Ja, ik heb wel ene keer metgemaakt. Dat was echt een cultuurbarbaar. Ik heb in bandjes gezeten en hij een optreden in Schinveld op een festivalletje. Altijd leuk. Altijd leuk. Was Ja. echt heel erg leuk. Was echt heel erg Mhm. leuk. Wordt verkocht, 20 man. En Handel er bovenop gedoken. ja, kijk, als ze dan het festivalterrein nog heel klein maakt, dan liep het vol. Maar dan gingen we voordat de poorten open gingen, zeiden ze natuurlijk ook van die eetstandjes en bufkes worden ene van. We lopen erheen, dus ik bestel me mijn broodje bufkes, maar dan gaan we dadelijk, want toen ging ze nog vragen, Ja. wat is je favoriete Dit is broodje toch bufkes? gescript, ja? Ja. Nee, ik voelde het aankomen. Oh. Dit is wat hij bestelde. Een broodje gezond. Frietje mayonaise. Oh, bij Ken dat ook? bufkes. Die bufkes? Ken dat bij bufkes? Ja, daar waren op dat Oh, festival. Wat kreeg ze dan? Een keiharde slaag van degene achter dat ding? Van mij wel, ja. Klaas. Frietje mayonaise, komt eraan. Paf. Op de festivalkate van Bufkes is nog steeds zien afdruk zo op dat glaas, zeg maar. Nou, pof. Ja, dat vond ik wel cultuurbarbaar. Ja, dat is verkopen ze cultuur, geen ja. frieten mee. Waarschijnlijk niet. Jawel, loaded fries hebben ze nu. Loaded fries. Ja, Loaded maar fries. is de load dan wat ze normaal op die broodje krijgt? Dat weet ik Oh, dat niet. klinkt vies. Ja, dat is een mooie heel. Zei het en ik zag hem Ik kijk eigenlijk de load. de load. Waar? Nu hoef ik ook geen loaded Nee. fries Nee, meer. nee. Ik Wow, hoef wat- geen Bufkes meer. Nee, Wauw. Oké, jawel. nooit meer. Tom, Nooit mee. wat is die favoriete bufke? Mijn favoriete bufke is broodje Wermschink. Ah. Ja, dat is de ja, OG. dat is de OG. Ja, dan moet ik wel zeggen, toen ik klein was, en we gingen wel eens met mijn ouders naar de stad, en er waren bufkes in de oude Antredeu, voor de Maastrichtenaren die dat nog weten. Ah, die graag. Hij is half Maastrichts nu, hè? Ja, dat klopt. Lang geleden. Ja, lang geleden. Lang geleden. Toen ging ik als kind altijd voor dat broodje grillweurs. Ja, Grillweurs, ja, grillweurs. dat Ook was, heel lekker. ja, maar daarna wel geswitcht naar de Wermschink. Ja, De dat is Wermschink. echt, Maar best toen iemand die nooit aan andere dingen geprobeerd. Die dan echt standaard bij Wermschink blijft. Bij Bufkes, ja, wel eens. Wat hebben ze nog? Die, de Limburger of zo gaat. Daar hebben ze het varianten van. Ik heb ze speciaal Valkenburger. pakken. Oh ja, en de zo gaat. Valkenburger. Ja, ja. Heb Met ik denk ik ananas allemaal en, wel... Ja, nee, met ananas, dat moest me niet met de hand komen met de rotzooi. Ja, dat is Valkenburger. Ja, dan heb ik het niet geprobeerd. Bah, vies zeg. Nee, dat is er niet. Dat is toch... nee. Ik zie het Bart ook gewoon knikken. Nee. Valkenburger dus niet. Maar de Limburger, die heb ik dan wel eens geprobeerd, denk ik. Prima, goeie broodjes, maar toch de Wermschink is de Wermschink. best. Voor mij. Die vindt ze Valkenburger lekker of niet? Ja. Nee, maar ik heb de beste tip. Goeie die ananassen beste tip. eraf. De beste dip. De beste tip is Bufkes Trio. Loaded. En dan denk je, wat is een Bufkes Trio? Nou, du was niet weten wat ik denk. Dat is een broodje met en Wermschink, en Limburger, en kip krokant. Ach, flikker op. Gewoon Zeker. allemaal door elkaar. Wie krijgt ze dan in die mond? Wat heb ze de extra gezegd, of niet? Dat klopt. Je kreeg deze die Wermschink. Ja, Loaded die geef ik Wermschink. eerst dat broodje en dan is dat leuk. Nee, dat is een het groter broodje, maar dan Ja, dat is wel duidelijk. een beetje Wermschink, een beetje Limburger en een beetje kip krokant. Oh, niet op elkaar. Ja, nee, maar dat dacht ik. Ja, het is dat smaak nemen ook elkaar. niet te doen, hè? Ja, dat is echt nee, goeie. maar dat geeft toch niet? Want toen hebben ze bij eerder broodje hebben ze andere size. Maar die doen normaal één soort saus. Ja, dat vind ik gek, want bij Meer Wermschink size. zit andere saus en bij Limburg zit andere saus en bij een... Volgens mij niet. Volgens mij is dat altijd de Nee, Bufkes nee, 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 party saus. Nee, met in de party saus. Nee, absoluut niet. Ik hoor vind hem wel al dat de vrouwen. Bufkes dus een beetje mogen gaan dorsen. Ja, precies. Ja, werk ze bij Bufkes. Maar het is wel een goede tip, ik ga wel eens proberen. De Doen ze dat die in Ego? Bufkes Trio, ja. Bufkes Trio.
Ja, Oké. Toen nog een trio gehad in mijn leven. ligt eraan bij achter de toonbank stuit. Of ze een knipoog moet Nou, scherven, ja of nee. Pak dit bruidje, maar voor de zekerheid heb ze in ieder geval een trio Trio gehad. gehad. Dat kennen nog alle kanten op, maar dan kunnen ze of dat ze al vertellen. Ja. Wanneer wordt een eerste trio? Ja, we in de Bufkes. Op het insulineterrein. Ja, wie de Bufkes. De Bufkes. Oh Dus ja. vertel. Overal hing de size. Echt loaded. Loaded. Loaded size. Loaded De saus. partysaus. Ja, heerlijk. Maar Party saus. Hey, komt de party sauce. nee, gewoon even alles proberen. Ja, dat is ook een goede tip, hè? Ja. Maar Ja. Chris dat ook bij niet bij iedere Bufkes, Chris ook hetzelfde. Want Dat klopt. ik heb een tijdje in Heerlen gewerkt, vlak bij de Woonboulevard. En daar ligt een Bufkes. Ja. En die franchise-nummers daarvan, die zijn loaded. In de geldvorm. Die hebben dat heel slim gedaan door dat te gaan zitten. Maar dat terzijde. Dan kreeg ze een soep. En toen word ik bij een andere Bufkes. En ik kreeg ze geen soep. Hier Ja, het kreeg- hoort ermee wat ze wil. Ja, maar... in echt kreeg ze pizzasoep. Maar ja. Pizzasoep? Ja. Jezus, wat voor zinnen is het toch allemaal? Ja, daar zit toch niemand op te wachten. Maar een echt kreeg ze Bufkes trio. Ja, zeker. Goed, gewoon echt dat al. Volgens mij overal. Ja, oké. Gewoon niet ver. Gewoon niet ver. Ja, ik leuk dat vreugd. Oh, Bart zit eraan. Oh, Oh, sorry, van de nee, Stine. oh. Ik dacht dat ik met 2 Maastrichten neer zou. Ja. Wat bleef? Ja, wat bleef? Ja, Oh, wel, wat is Stine Ja, favoriet? Sorry. De Bufkes Club. de Bufkes Club, zet ze erbij. Nee, doe eens eens bij de Bufkes Club. Doe eens een shirt aan. Is dat de Bacchus Club met aan angers? In de Nee, club. dat is de club sandwich van Bufkes. En wat zit erop? Alles. Alles wat normaal ook op een Een club sandwich zit. Ja, er zit bacon op, er zit sla op, er zit ei op, er zit Dus eigenlijk is het niet heel tomaten op, er speciaal. zit... Dus zeg maar gewoon een club sandwich. Dus Vanuit- niet zo van, vanuit- dat is het Limburgse. Vanuit vroeger, mijn allereerste Bufkes boer Limburger. En dat is vanuit tijd vond ik altijd de lekkerste. Dat is ook wel lekker. Ja. Maar dan geeft Samen ze- met de warmschenk staat gewoon de OG. Ja, inderdaad, de wermschink oog. En dan geeft ze Het andere is dingen echt heel proberen. erg Met de reclamepraat, kunststrop, truc bij... Anmeuren. we gewoon die eigen Die gaan we even factuurtjes taggen, sturen, ja. ja. Dat denk ik wel, En ja. taggen en Bufkes komen eraan. Ja, maar Ik heb als één ze keer op van- festival stond, trouwens, hoeven ze niet €37,50 te vragen voor zo'n klein broodje. Ja, afzetters. Ja, Ja, dat moeten ze van de organisatie, ja. Die ja, bepalen de dan prijzen. nog Ook die organisaties zijn 4,5 afzetters. bon of zo. Kennen ze weet het ik veel principe zeggen van dan doen we het niet. Afzetters. wat. Maar wij wel lekker. Wel lekker. Maar nog het kwijt over de... Ja, nou, die zin dus, het is niet alleen maar in Limburg, ja, Bufkes. Het Ja, dat is klopt. ook verspreid het landje. Want ik woon in Rotterdam, vraag ik me god niet wat ik daar aan doe, maar ik woon een keer in Rotterdam. En dan had ze ook Bufkes. Nou, wat is de slogan hier in Limburg? Bufkes. lekkerste Limburgse hapjes. Ja. Of Bourgondische Ja, hapjes. maar dat vond je dus zo stom, want we zijn er allemaal zo trots op. Althans, de Bufkes zelf vooral ook. En dan zitten ze in Rotterdam en dan zijn het ineens de lekkerste Bourgondische hapjes en niet de lekkerste Limburgse hapjes. Daar kost de chauvinist in mij Ja, dat even klopt. niet tegen. Dus, Dus- nog een punt van kritiek. Zullen ze aan de oog in plaats van de Limburger de Bourgondier hebben? Ja, ik ben niet naar binnen gegaan, weet ik niet. Nee, dat snap ik. Die was gewoon al klaar. Toen. Ja, dat zou ook klaar zijn. Ja. 2 punten van kritiek. Wij al wel lekker. Maar zei ze net gaat over mijn shirt. Ja. Voordat we de aflevering begonnen, zei ze, ik moet nog het kwijt over die shirt. Ja, ik moet Nou, nog het kom maar kwijt op. over die shirt. Of Memphis dit ook gedaan gehad. Of is het geen Corinthians shirt? Het is gans wit, toch? Nee, dat is Nee, die hebben ook, zwart Met de gestreept. oor. Ja. Nou, nee. Ja, dit wordt echt heel nerdig nu. Ja, dit gewoon de loesteria's. Alleen de echte doorgewinterde voetballiefhebber gaat het leuk vinden, denk Nou, ik. dan ga ik even een Limburgs planks geholen. Laat de aflevering wel opstaan. Dan loopt dat gewoon lekker door. Voor de En dan loester. gaat nu Bart gaat heel nerdig zeggen. Ik ga het proberen Ja. kort te houden. Ik ga Die even naar de hebben wc. die hebben ze een zwart-wit, verticaal gestreept shirt aan. Ja. Dat hebben ze gekocht in Italië. hè? Ja. Ja. En toen begon ze het rooien. Van wem is dat shirt? Ja. Ja, nou, dat bleek dus van Neems te Noord. zijn. Letje, Udinese, Ja, daar zijn we Juventus, van alles is langsgekomen inderdaad. Corinthians. Ah, nee, Corinthians is niet Italiaans natuurlijk. Maar dat bleek dus gewoon een of ander fashion label te zijn, Ja. wat voetbalshirtjes Normaal. maakt, soort Ja. van. Maar toen ging het inderdaad ook over Juventus. En toen dacht ik, hey, weet ze dat zwart-wit van Juventus, dat is natuurlijk iconisch. Ja,
dat Juventus bij de oprichting vanaf het begin eigenlijk helemaal in een zwart-wit speelde. Maar een ras. Ja. Ja, een roze, ja. En waarom die nu een zwart-wit spelen? Omdat vroeger zoog ze roze niet op de televisie. Hoe is dat knop? Was het fout of was het goed en... Ik bijna de tuin microfoon in mijn bak is. Ja? Tom Koos bieden naar de tuinarchitect. Ja. Maar wordt fout. Nee. Dit wordt sowieso op televisie eigenlijk nog niet. Dat is al zo lang geleden. Alles op tv was zwart-wit, dus ja, die shirts ook. Ja. Nee, ik zeg weet het het. maar Dat is even. één groot misverstand geweest. Juventus heeft een keer een verkeerde bestelling binnengekregen. Die hij shirts, ja. Jo, Limburger besteld, Jo. kreeg je die Valkenburger. Ja, Oh, dat is- ananas. Bij wijze van fout uit de fabriek het Juventus, ja, in 19 zoveel, ergens begin van de 20e eeuw, hebben die shirts van Notts County gekregen, uit Engeland. En Notts County is zwart-wit, verticaal gestreept. Notts County is overigens de ooiste profclub ter wereld. En Juventus had daardoor hun eigen shirts nemen, want die worden kapot versleten, worden in de prullenbak geflikkerd. En hebben daardoor maar in de shirts van Notts County de wedstrijd gespeeld. En daar hebben ze gewonnen tegen de directe concurrent. En toen werd dat hun gelukshirt. En toen hebben ze besloten, we passen de statuten aan. En weer gewoon vanaf nu in het zwart-wit spelen. Logo aangepast. De ganse mikmak. Wat grappig. En het keepertje speelt wel nog vaak in roze. Het Keepertje keepertje, heeft nog wel eens roze. En ja, Buffon deed dat Buffon, nog ja, wel deed eens. dat Ja, altijd. de moderne jongens allemaal niet meer zo Ja, want vaak. dat is een maar hele ze hebben nog wel eens mannelijke een kleur in uitshirt. Italië. Als uitshirt hebben ze roze ook nog wel eens gehad. Palermo speelde in het roze Ja. natuurlijk. Ja. Maar zo komt Juventus uiteindelijk aan hun shirt bij een stom toeval. Nou, een welkom leuk terug weetje. iedereen. Iedereen heeft zijn Ja, Limburgse zo'n blauw. blauw, ja. Eerst naar de wc alle geweest. voetbalfans zijn blijven Ja. hangen. Graag gedaan. Welkom terug bij de podcast over Limburgse Ja, kost. nou, En Juventus shirts. We zijn allemaal oetstapjes Dit maken. is toch de podcast bij Oetsteg, of Ja, dat niet? klopt. Nou, Ik wil nog een klein oetstapje maken. Pak maar. oh, oké. Klein oetstapje maken, want we hadden het net ook al voor de aflevering over. Wat vind je dan niet lekker? Of wat zijn dingen wat ze wat misschien de anderen niet kennen? En dan zei Tom gaat. Oh, een videke. Ja, ik heb geen idee wat een videken is. Die deed ik, hè? Ja. Ja. Is dat niet... Vroeger had ze toch zo'n geboerse videobank huren. Ja, dat is een Videotheek. dat is een videotheek. Ah, sorry. En dat waren is dat nu even besteld het VND. VND. Ja. Maar Maar dat kreeg ze er wel bij de Een plas. videke. een videken, ik Ja, koos een het niet. pasteken met ragout. Een pastijtje, ja? Ja. Dat zijn een videke. Ja, Dat zijn Maastrichtse of Limburgs. weet ik niet, maar ik neem met een videke. Ik denk Dat het zal het wel Maastricht is. Maastricht zien. Ja. Dat is echt lekker. Ook op zijn tijd. Dit is wel echt zo typisch wat we bijvoorbeeld op kerstavond altijd bij mijn opa en oma kregen. Dat was altijd videke. Ja, Maar ja, neem dan weer gewoon een pasteetje. Ja, dat ken. Maar wel zelf gemaakt dan. Ja, Met ja. ragout. En ja, die pastekjes waarschijnlijk niet. Maar wel gewoon, niet in de supermarkt, maar gewoon ergens schoot gehaald. Niet gewoon zo'n blik, weet je wel, dat ze zo omdraait en dan staat de pastei zeg maar nog in blikvorm zo in Ja, die dat is pan. vies. Kunt ze beter baan in je blik eten. Dat is lekkerder. Ja, met een pasteikje. Heerlijk. Maar heb je er nog zo'n dinger? Nee, Nee? Nee. zo niet weten. Ja, misschien kent ze het begrip knapkook. Oh, dat heb ik wel eens gehoord, maar nee, ik kan Ja, het nu nog niet net 2 vertellen. seconden Ja, geleden. nee. Ja, dat is ook een Midden-Limburgs, hè? Volgens mij Knapkook, knapkook. Ja, daar hebben we er een keer buiten de uitzending over gehad. Ik heb dat met... Het zo in de Sinterklaas met dobbelen. Zo Ja. knapkoek. Hebben we in toen zo'n, niet 10 man in- of zo gebeld? Of iets van... Nee, dat of was iemand moffelkook. Ah, moffelkoek, ja. Ja, Moffelkoek. Ja, klopt. klopt. Dat ken is ik ook niet. het cake met de razientjes erin, hè? Ja, Moffelkoek. wel best lekker. Echt de Duitse moffelkoek. Maar wat is knapkook? Zo smaken ook. Knapkook is een hartig keukje, een rundje. Ja. Ja, met suiker erop. Maar dat moest ze dan eigenlijk ook laten knappen. En vandaar het knapkoek. Dus dat legt ze op een teiertje en dan doet ze precies in het midden. En dan knapt hij in allemaal Een knapte kook. knapkook.
En hoe krijgt ze dit? Of moest ze het echt zelf maken? Nee, dat kent ze echt wel bij Bekkers kriegen hier. Ja? Ja. Ik heb dat in de Bekker in Eg heb ik dat gehaald. Toen voor ons Limburgs pakketje voor het surprise cadeautje. Kan ik dat eens holen? Ik denk dat ik Maar ja, we met- mogen sowieso, sommige dingen mogen we niet vergeten. Ik hou ook dingen opgeschreven van, wat zijn nu Limburgse dingen? De nonnenvot. Ja, maar dat vind ik, dat is een beetje haatliefde. Oh, dat heb ik trouwens, dat is wel grappig om te vertellen. Ja? Ja. Ik spring ineens weer op. In Thailand Heb je een nonnenvot? heb ik een nonnenvot gegeten. En dan hadden dan nog niet een nonnenvot, maar een infinity donut. En ik vond dat echt een te gekke, naam ervoor. Maar dat wordt dus, we liepen daar door zo'n supermarkt. En met zo'n bakkerieker erbij. 7-Eleven waarschijnlijk. Nee, dat wordt niet de 7-Eleven. Die zien er wel. Maar loog daar een infinity donut. Dus toen dacht ik, een nonnenvot, dat moet ik hebben gehad. Ja. Dus ik heb een nonnenvot gehad. Maar wat een lekker. Nee, nee, dat wordt Nee, niet. hè? Niet Dat zo is lekker 7-Eleven als weer, dat- denk ik. Jawel. Nee, dat is niet Toes. Ja, maar dat wou ik zeggen. Veel te vochtig. Dat is echt haatliefde, want de kind er heel snel neven zitten met een nonnenvot. Of te Ja. terug, of te smaakloos. Dat luistert best wel nauw. Of ben ik dat zo'n fanproever? Nee, dat klopt. De nonnenvot van de supermarkt is niet lekker. Nee, dan moest ze sowieso bij wegblijven. Ja. Is toch? Ja, dat is ook. Ja. Maar goed. Dan liever Ja. vlooi. Maar er moest ook wegblijven van het brood uit de supermarkt. Als het fatsoenlijk wil. Ja. Dan moest het gewoon bij de is bakker wel te halen. doen, maar Ja, is wel te doen, joh. Als Ja, het, maar de eh, nonnenvotten roosters niet. en... hè? de nonnenvot toch niet. Nee. Maar goed. Maar ook de fly uit de supermarkt moest ook niet hebben. Wilt je hier nog Nee. een ode doen aan De fly. een Limburgse kost? Ja, we mogen... Nederland is nu niet per se bekend om hun cuisine. En dat is zwaar terecht. Ja, Maar ik vind dat we in Limburg nog wel aardig doen. Op onze Bourgondische manier. precies. Goed zo. Ja, dat is wel een mooie afsluiter, hè. Gewoon maar Tom en afsluiten. Hoppakee, aan de telefoon. Derde voor, Anders- co-shuttle. Lekker, verdikken. Videke erbij. Knie niet zoer. Oh, lekker. Oh, dat hebben we allemaal niet Knieën gehad. en zo, ja. Hebben we die maar niet even gehad? Sorry, Kom, we gaan nog een oor door. Knippen we dat stek van Buffy Stroot. Nee, Dat was maar 20 minuten. Dan komt Noot van Veen met het brilletje en een blondje Ik ga het kleur knieën en in dan, zoer maken. Oh, lekker. Nee, jongens. Als je nog leuke recepten wilt, Ja, inderdaad. Zoek ze dan op. zoek ze op. De Google ze. weer hebben ze Wat niet. is er niet meer lastig? Ja? Limburgse recepten. Hebben we niet. Niet beurs zien. Die sluiten we af. Je kent ons loester op Spotify, Apple Podcast, Podimo app. Ja, die rare Spaanse website. Ah, ja. loester.nl. En je kent, Die rare Spaanse website, loser.nl. iVox. je kent ons kijken op TikTok, Instagram, Facebook. En YouTube. op YouTube. En als je het nu leuk vindt op een van die platformen, of gewoon aan het luisteren zit, of aan het kijken. Of weg geef in eens- druimen Ja, zit. weg in druimen. Of bij een burretje bufkes. Ja, geef eens 5 sterren, abonneer, like eens, comment. Dat helpt ze alleen maar om nog meer Limburgers te bereiken. Dankjewel alvast. Hey, bedankt. hè. Smakelijk. Nou, man. bedankt voor de begeleiding. Het heeft goed gesmaakt. Ja, graag gedaan. Ja, zeker. Op naar de volgende. Tot de volgende volgende. podcast. Hoi, hoi.